Het schoonste stukspel van Geleen, dat is de Kongo, dat is de Kongo. Ik heb niet nooit zo wel zo willen als vrouwen. Wat ze zenuwen, jong? Nou, goed zeggen, zo het maar hebben. Ik moet zeggen, de beste opvoeding gegaan. Toen ze vorig jaar uitgelopen was, toen zag ze nog niet veel. Toen was er een vriend van wegen. En ik moet zeggen, jongens, je hebt het fantastisch gedaan net. En ik wil even naar de posten. Toen had ze natuurlijk gedacht dat Veer het zo wel opgeven. Maar dat wil niet. Ja, vooral ben ik ook een geniezen. En dan had metgenomen. En dat is zo afgelopen. Kom eens met dat ding, want dat geeft te lang doen al. Dan moest ik even omkleden, joh. Even een deuntje, Luc. Gaat ze er weer kijken? Ja, dat is niet uit. Zo, hier is ze daar. Ik zei er dan veel ik nou niet. Nou Milan, dat is het fantastisch gedaan, jongen. Ik moest van de wiensman moest ik een beetje gaan slaten bij deze jongens. Ik heb er het voor de gelaten. En hoe kwam ik het woord geven van het sterrenij en hoe het was uitspannen. Ja, Milan. Als het nou toch van de kiezer was, is dat wel gek. Maar goed, afgelopen jaar hebben ze natuurlijk als prins mogen rondrennen. En er werd alles keurig gedaan. Dat is afgelopen. Wat nu gaat gebeuren is, Doe best onze nieuwste oud-prins. En als nu lid van het APK moest dat wel verdienen. Dus het komende jaar besticht, zeg maar een beetje ons oud-wief, hè. En om nu even te kijken of zich wel allemaal dingen kunnen doen, of dat goed gaat om überhaupt bij het APK te mogen komen, hebben we een aantal opdrachten nodig om even te kijken, hey, gaat dat wel goed? En het eerste is een ding, dat staat die ding ik wel op een brief geschreven, want als APK-lid moest natuurlijk ook goed kunnen drinken. Dus als eerste wil ze natuurlijk hebben dat ze zich een pilsje gaan drinken. Dat begint er nog even. Kijk dat kijkt, hè. Nou, even aten. Tempo, doe gewoon. Nou, maar nee, ja. Hallo, tempo, doe gewoon. Doe. Ja, nog meer. En tempo, hè. En tempo.
even, ga even praten. Ons lachen is goed voor de Wat zullen we drinken? Hele dagen lang, wat zullen we drinken? Ja, drinken hoor. Het kan nog. Nou, de tweede opdracht is voor de mos natuurlijk kunnen zorgen voor de versiering. Dus ik wil dat ze even een paar ballonnetjes opblazen en er even een trots van maken. Wie is al de eerste? Maak nog even. Las dat ding hoor. Is allemaal niet zo moeilijk. Dat kan helemaal niet meer ballonnen moeten. Dit is niet moeilijk. Dat is een hanger. Hier, even een trosje maken. Die ballon. Even daar. Dat valt het in de lommel. Je moet wel bieden houden. Nou, hier is nog een. Pak deze nog. Beetje sneller. Hey, knap ze zo goed fit. Wat is het nog? Nog één. Nog één. Dan moeten we alle gossen. Ja, niet zo lang. Ja! Nou, dat is toch een blazen, joh. Ja, sorry. Ja, dat heb ik niet mee. Als nu echt met de handjes, dan moest je natuurlijk wel ervoor kunnen zorgen dat, stel je voor, we hebben een knoopbaaf. Dat kent wel niet, hè, dat is een knoopbaaf. Dan moesten we wel een knoop kunnen zetten. Dus we beginnen eerst met, nou, pak maar eens een stukje garen en een hol. En hol dat garen, we gaan zeggen, zeg maar als oud wief, moesten dit toch op zijn minst goed kunnen doen. Ik zie dingen in ogen. Als dat dadelijk op die groep valt, dan laat ze al die nooien op. Dat is het laatste dom. Dat is natuurlijk ook in de verpakking op te zetten. Ja, als oud wief moet het mij weer kennen. Kijk eens even, zal ik die even halen, joh? Nee, dat is een nee, man. Ik vind het niet leuk. Wat wie is nou? Keurig goed. Gooi maar gewoon op de grond. Ik zal niet gooien. Ik hoop dat de rest was dus die nooit dadelijk vallen en dan willen we ook steen. Rico heeft er ook naast te zitten. Ik heb met zijn dekje neus. Kom, even hier pakken. Oh, hier. Hier. Het is stop. Ja, dat is een stop. Nee, ik heb het. Oh, hier. Ja, pak u ze nooit. Wacht, ik hoop dat de rest gewoon was. Iets groter nog, anders lukt het natuurlijk nooit, hè? Anita! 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 Guido! Oh, dat is allemaal bovenaf voor ons. Wat moet ik hem aan de mond houden? Ja, dat zijn er niet. Hoeveel mensen die ik met kan achter het geluid staan? Ja, dat heb je mogen zetten, of niet? Ben jij een jong? Net met die ganse schipper met die lamp in het gezicht. Dan moet je het denken. Doe het te lang? Oh. Het water voor de bloemen, dat zit er Daar zijn we natuurlijk nu niet mee bezig, man. Dat weet ik dan niet meer. Het is een kieken dat het eigenlijk gebeurt hier. Hij wordt voor water in de top doen, wat zei ze? Ik zou eens kijken of er water in de top zit. En Er zit er water in de top. Ja. En wat moet je dan doen dan met het water? Als je douche, je hebt een pot en top. Schiet in die top naar de Fijn. Oh, Anita, daar is het.
Ja, nee, niks met die bril. Papa! Als hij dit kan rijden, dan is het er niet aan natuurlijk wel. Hé! Wat voor mooie houden met kruipen? Op zich is dat altijd wel gehoord. Iets in een napje stof. Ik wil dan een fatsoenlijke knoop op hebben. Dat moesten we luisteren. Nu, pak ik gerust een tas koffie of gaat het? Ik bedoel... Volgens mij doe ik het wel even. Dat moet hij doen. Dat moet hij doen. Dat moet hij doen. Hé, Larry. Het lijkt hem wel goed, hè? Ik bedoel dat het ook geen Ik zal niet krijgen, die kreugels maken. Kijk je dat niet aan? Ja, we doen het van doen. We komen wat we doen met dit. Laat maar. Anita, bedankt. In de tussentijd, dit doe ik nog wel even. Wil ik dat ze op zijn minst 10 balkjes even die bedjes gooien. Dus moet er graag 10 staan. 10 even draaien. Dan gaan we dat bakje maken. Nou, even 10 balkjes uitraken, hè. Want als dachter, meen ik, moesten we al fatsoenlijk een mikken. En oh, wacht. Ik heb brieven, dat zijn. Hé, Larry, dat doen we net zo lang als het aftreden, man. Wat? Wat ben ze dan doen? Oh, wie zit er, man? Dit doet toch wel even voor ze zeggen van. Ja, dan zit er ook koffie voor alles en even klaar. Ik heb begrepen. Mes. Tempo. Mes. Mes. Oh, hey! Pilsje. Hé, morgen blowen, dat mag niet. Wat nog niet? En die wil ik, ja. Hè? Oh, zet maar die ganse krant heen. Mes. Nee, dat telt nog niet, helaas. Ja, dat is al 2, 3. Stel erbij. Oh, kijk eens, schieten. Schieten pakken. Het is geen bolie, ja. We hebben niks gedacht, hè. Kijk dat polsje. Dat is toch plots al niet te leuken. We hebben niks gedacht. Ik heb alle dingen van jou. Ik heb er niet op dingen op het verhaal. Ik heb het wel spelen, ik heb moeder, ik heb dat. Alleen kruipen van mij. Alleen kruipen van mij. Ja, ik heb er van. Eén ding, dat Zie je niet best? Als we nog spelletjes kunnen doen. Hey! Pelsen. Helemaal. Hij vond die knoop al. En wie valt dan onze lapse nog, Larry? Wat niet? Wie valt dan onze lapse nog? Nee, dat is alleen, ik wil alleen de kneukjes in. Tempo! Hallo! Die hebben toch een programma, dat zijn nu prinsen van zeker. Dat zijn wel boven. Dat wil ook komen. Er zitten die kids. Hoe is dat kids? Zeg dan die kids. Daar liggen die kids. Dat is ook niet goed. Heb je ook een knoop? Hoe is de knoop? Alsjeblieft. Ja, begin maar eens op. Ik ben op een rij, ik ben best hier over. Oh! Ik doe het wel even. Knoop. Wat even. Ja, jongens. Ja, ik ben zeker ook Heb je niet. de dans hier gedaan? Ik was klein beginnen, Larry. Wat is? Ik was klein beginnen, hè. Klein weer. Wij zijn naar de buurt, dat iedereen dat straks aan kan zien. En gewoon krampen, hè? Ik bedoel, het wordt er niet meer afstand. Milan, we zitten in de steden. Wie zetten ze?
Ja, zit er goed. Oh, dat is fijn. Nou, het is gewoon een beetje voor. Nee, het is kleiner geworden. Maar dat is geen groeien. Is het een groeien gekocht, en zit er al was? Hé man, zo zit. Ik denk dat dit nu zo iets Nee, maar hoe moet dat dan? Ze hele kent zelf aan de knoop aan mij. En doen we denken... Er kan niet zitten, dat krijgt dus zo makkelijk. En doen we denken dat er iets kan. Oh, Wiever, hij kan maar even zitten, hè. Oh, Wiever, wat zal die gaan zitten? Zal ik even helpen? Ik zal je een bier hebben. Heren, wat vind je? Ja, ik zou denken, breng er een aan. Ja, dat moet ik even doen, zeg maar. Oké. Hoe is het dan? Oh, ik wil daar ook in nemen. Wat, kom eens hier, wat is het zien? Zit het vast? Nou, op zing je een poos weg, hè? Op zing je een poos weg. Ik zou meneer nog niet meer willen hebben, maar er zit een man vast. Nou, Milan, ik denk dat we op zich wel kunnen zeggen dat ze niet zijn geweest. Zeggen dat ze gewoon bier moeten. Toen kwam meneer dit met te zien. Wat bleef? Ja, trek de bron zo. Milan, ik denk dat we wel kunnen zeggen dat ze door BMO's. Dit liefst een gans jaar lang doen, dus bereid er maar alvast voor. Wie eerder denkt, die alles wat we nodig hebben, besteed ons oud lief. Nou ja, dat is voor de vrouw die nu een APK komen, hè. Zoals u dat doen, hè. Als je wilt hebben, gaat wel hebben niet APK, het oud lief gaat bewaren. Ik bedoel, gewoon van wat te zeggen. De reden gaan we verzorgen. Ja, ik weet niet. Ja, ik denk dat ik het nog. Nee, goed zo. Milan, ik denk dat we het langzaam willen installeren als nieuw student in het APK. Dus ik zou zeggen, voldoende het maar gewoon de revers. Als het nu zo'n nummer staat, doe het gewoon weer. Prima zo, hè? Goed. Dames en heren, Vurmig, ons oude prins Milan de Eerste. Goed. Beachmasters afmars voor Milan de Eerste. Gestütet in der Scheune und legt das Nagel ab, das man Gott seit einem Monat dort eingewintert hat. Der bringt das Ding auf Hochglanz und kontrolliert die Luft, macht voll mit dem Benzintank und jagt es voller Luft. Het schoonste stukje van Geleen, dat is de kool.